Een informatiesessie over de twinningfaciliteit tussen Suriname en Nederland heeft vandaag in het Lalaroek-gebouw plaatsgevonden. De belangstellenden zijn geïnformeerd over de procedure voor het indienen van projecten. De twinningfaciliteiten hebben te maken met de duurzame samenwerking tussen burgers van Suriname en Nederland. Dit is de derde twinningfaciliteit die tussen Suriname en Nederland uitgevoerd zal worden. Het project loopt van 2018 tot 2021. Martin Schalkwijk, adviseur van de uitvoeringsorganisatie Twinningfaciliteit Suriname en Nederland, UTSN, benadrukte dat niet alle projecten geschikt zijn om in te dienen. Even vooral naar duurzaamheid, die kan tijdelijke samenwerking zijn, gelegenheidssamenwerking. Voor alleen dit project, we hopen dat het toch wel een langdurige samenwerking wordt, zodat u ook na afloop van het project nog goede contacten hebt en wat support of ondersteuning kan krijgen. En het hoeft niet eenzijdig te zijn. We hebben vorige keer een leuk project gehad waarbij, ik weet niet of het leerkrachten waren van Suriname, ook naar Nederland gingen. En het bleek dat Surinaamse leerkrachten best wat te bieden hadden aan de Nederlandse leerkrachten. Te veel met stress zaten, al die atomen. Mag ze ook niet meer zo noemen, geloof ik maar. En ja, die droegen ook aan de Nederlandse collega's over hoe je daarmee op een makkelijke manier omgaat. Schalkwijk zegt verder dat er een evaluatieperiode zal plaatsvinden nadat de projecten zijn ingediend. Als een project is afgewezen, kan dat alsnog in de tweede ronde ingediend worden. Op de vraag als het is voorgekomen dat projecten die reeds in de uitvoering zijn worden gestopt, antwoordde Schalkwijk positief. Het is voorgekomen. De eerste ronde hadden we 108 projecten en daarvan zijn een paar inderdaad stopgezet. Voor een deel omdat mensen ruzie met elkaar hadden. En wij kunnen het project helaas niet uitvoeren. Dus we zeiden van oké, als men niet meer samen door een deur kan, dan stopt het project. In een ander geval was er sprake van fraude. We moesten ook stopzetten. Maar het, kijk, normaal als het planningsschema goed is en je uitvoert, toch? Je kan het zelf stopzetten door overmacht. Er kan iets gebeuren, maar in de praktijk, ik moet zeggen, vorige keer kan ik me niet herinneren dat er een project is stopgezet. De indiening van projecten kan vanaf 31 augustus 2018. De voorlichting over de twinningfaciliteiten zal verder in het district Marowijne en wel in Albina en het district Nikeri plaatsvinden. En dat was dus Schalkwijk, projectadviseur UTSN. Hij hield vanmorgen een presentatie tijdens de informatiesessie over het twinningproject tussen Suriname en Nederland in het Lalaroek-gebouw.